Good morning, Ato Joseph. Amen. Vanmorgen is de voorrecht, vanmorgen. Alle voorrechten, vanmorgen. Say, all my life, you've been faithful. All my life, you've been so good for me. With every breath that I have, I am able. Oh, I will sing goodness of God. Vanmorgen, het thema is God eerste, tweede tot geen. Ik geloof niet, ik sta vandaag hier per ongeluk niet. Ik geloof niet, ik geloof God roept zijn mensen terug naar zijn hart toe. Want ons leven in een tijd waar alles probeert om Godse plek te vatten. Pijn probeert, vrees probeert, geld probeert, mensen probeert en die wereld probeert. Maar daar is niet één wat op die troon is. In zijn naam is Jezus. Het probleem is niet die mens niet. Het probleem is niet dat die mens niet God kent. Het probleem is dat baie mensen God niet. Het probleem is dat baie mensen God niet gebruikt wanneer hulle hom nodig heeft. Maar God zegt, ik wil niet jouw laatste optie wees nie. Ik wil jouw eerste optie wees. Zo keer vandaag, wanneer God eerste zit, gebeur bonnatuurlijke dingen. Hij maakt de wijsje op, tronken slijk, 4 val, door binnen leven weer. En als ik denk, 4 dagen later, het heeft een Lazarus opgericht met die doodheid. Daniel heeft die leeuw geleid. Maar voor daar opstand was daar eerste kruis. Voor daar opstanding was daar eerste kruis. Voor daar de kroon was daar eerst spijkers. En dan verstaan iemand vandaag nou niet jouw situatie niet. Jij bidt, maar niks verandert. Jij huilt, maar niemand ziet het niet. Jij komt keer toe met een glimlach, maar jij breekt elke aantal. Maar hoor mij vandaag, God heeft jou niet vergeet niet. Die tijd, die wachttijd betekent niet God is afwezig niet. Dat betekent het positie jou. So vanmorgen wil ik net een voorbeeld maken. Allemaal wat weet atleten. So als hij nou niet van, als hij niet recht positie niet. Als hij sprint is, moet recht staan. Maar als hij niet recht staat niet, dan kan hij niet op je positie komen wat ze moet wezen. Vanmorgen staat ik in mijn eer positie. Ik zie ook mijn positie niet. Maar nog altijd, ik is vrijwillig. Amen. Die vijand wou jou breken, maar God gaat jou gebruiken. Die vijand heeft gedankt, die graf is die einde, maar die graf heeft een getuigenis geworden. In partij van jullie, die dingen wat jou amper dood gemaakt heeft, gaan jou getuigenis wees wat iemand anders redt. Kerk ons heeft niet nog gewone dienst nodig. Ons heeft vier nodig. Ons heeft die tegenwoordigheid nodig. Ons heeft een kerk nodig waar God weer eerst zit. Niet programma, niet mensen opties, niet Jezus. In vandaag, al is jij moe, al voel je ver, al voel je stukken, Godse arm is op. Hij zoekt niet een perfecte persoon, hij zoekt niet een vrijwillige hart. Zo vandaag zegt ons weer, God eerst in mijn hart, God eerst in mijn huis, God eerst in de kerk. Jesus. Want wanneer God eerst is, verandert alles. Amen. God spoke swiftly, quickly.
as we are seated here, all of us need prayer. As we are seated here, all of us are in a difficult time, going through a difficult time. As we are seated here, all of us need healing. So, winter has come upon us very quickly, and sometimes we are praying. We are praying in the spirit, and we are praying, Lord, put this fire, put the fire in our bellies. In the morning when we get up and we feel like we got in swaaibran and the stomach is burning, dan wil ons nou gou hier vir Geverskon gaan soek en vir hospitaal toe en ons gaan ons soek vir pille and what have you. And then we are forgetting what we have prayed for. Okay? Vandaag lyk ek hier soos Michael Jackson. Wondering what's happening with the blood. Ek kan niks so sê nie. Ek kan niks so sê nie. And you know, this week reminded me that there's more happening. No, there's more there's more that meets the eye. So we are seeing only until here, but there's something happening behind the scenes. Yes. So sometimes our bodies are being used. Okay. So I'm that guy where I pray and I ask God to put the fire in my bones. I don't want to be like Ezekiel with dry bones. Okay. And so when you're getting all of these pains running through the body, then we are forgetting that God is busy lighting the fire in your bones. Sure. You know, there was a time, and this week took me back. There was a time that I used to get cortisone injections. No, you get cortisone injections in every joint, Sure. in all my joints, because the inflammation was so bad. No, and I realized this week that spiritually we are looking for more, but it must come out some way, somehow. You got to feel, no, when he's busy giving you. Growth does not come without pain. That's why I say growing pains. The child's body is so, and then what is happening, and it's because the body is busy expanding. So our spiritual lives are busy expanding. We are moving into a new dimension. Our preacher came and he says that this world is trying to minimize us, to constrict us. We, because of this world constrictions, we are not in our right position. And so this morning we need prayer. We need God's healing power to descend and rest upon us. Now we are not seeking only for physical healing. No. When we're looking for healing, we're looking for spiritual healing. We're looking for emotional healing. We're not just looking for healing for our flus and our aches and our pains. No. We are looking for mental healing. We need to progress into this world. We need to move forward in this world. We need to have our matric certificate within this world. Therefore, we need to be healed. And so this morning we're gonna rise.